Het had wat weg voor een schoolreisje. Een bus met een bondgezelschap van inwoners, ondernemers en politici. Die met z'n allen naar Den Haag trokken om het Rijk regiopakket voor nieuwe kerncentrales aan te bieden. Ik persoonlijk vind de compensatie voor de mensen die er wonen in de Paulinapolder het allerbelangrijkste. In Groningen is er heel veel misgegaan omdat er niet geluisterd werd naar mensen. En dat is voor mij het allerbelangrijkste. We gaan ook nog in gesprek met de minister om onze voorwaarden verder toe te kunnen lichten. Om toch aan te kunnen geven dat de impact op Zeeuws-Vlaanderen, mochten die kerncentrales er komen, dat dat toch niet gering is. Formeel is alles nog in onderzoek, maar er wordt zo vaak de term Zeeland genoemd. Van toekomstige premiers tot toekomstige staatssecretarissen, alles noemt Zeeland. Ik acht de kans toch wel heel groot dat het Zeeland wordt. Volgens de overlevering is deze man ooit opgegeten. En terwijl de groep naast zijn standbeeld een broodje eet, zit het schoolreisjesdeel erop. De ondertoon van de reis is serieus. Met het aanbieden van het Rijk regiopakket moet ervoor gezorgd worden dat Zeeland zo weinig mogelijk negatieve gevolgen heeft van de aanleg van 1 of 2 kerncentrales. En daarnaast moet er een maximum aan voordelen worden uitgehaald. Hallo? Het was afzwaaiend minister Sophie Hermans van Klimaat en Groene Groei die de groep welkom heette en uiteindelijk ook het pakket in ontvangst nam. Het moet ook weer over naar een nieuwe bewindspersoon. En zo'n harde kaf, nou dat weet ik nog uit mijn schooltijd, blijft toch wat langer goed. Goed, dankjewel. Dank jullie wel. Alsjeblieft. Dankjewel. Wij moeten een hele zorgvuldige procedure doorlopen om uiteindelijk tot de keuze voor in eerste plaats een locatie te komen, maar natuurlijk ook het ontwerp en de techniek. En als je bij ontwerp en techniek komt, dan komen er ook keuzes, bijvoorbeeld over die koeltoren aan de orde. Daarom kan ik daar nu niet op vooruitlopen. Maar ik weet nu wel heel duidelijk wat de regio belangrijk vindt, waar zorgen over bestaan en waarvan ze zeggen, ja, daar willen we in elk geval afspraken over maken. Ja, dat kan ik in elk geval in mijn achterhoofd houden. En meer dan dat, ik zal dat meegeven aan mijn opvolger. En ik zit ook nog in een volgend kabinet, dus ik zal de besluitvorming hierover natuurlijk met warme belangstelling volgen. Ik heb heel veel zorgen over de kerncentrale, dat die in de buurt van Biervliet komt. En ik heb dat ook wel aan de minister kunnen doorgeven, dus dat was mooi. Het ligt niet in jouw handen. Er is geen referendum om te zeggen van de ja of de nee. Het belangrijkste is dat je gewoon mee kan praten en daadwerkelijk je mening kan zeggen van dit vinden wij en dit hopen we dat er gebeurt. Het is inderdaad in de handen van Den Haag. Het Rijk regiopakket is een poging om te laten zien dat iedereen meetelt en mee mag doen in het kerncentrale verhaal. Maar aan het einde van de rit bepaalt niet Zeeland, maar Den Haag of de kerncentrales er komen en aan welke voorwaarden er wel of niet wordt voldaan.